Een auto hotst over de weg en nadert een kleine landbouwnederzetting. Gemakkelijk is het leven hier niet. Het is het nooit geweest. Verandering komt er zeer langzaam aan. Geen welvarend dorp, prettig evenmin, droog en stofferig. Het water moet er geput worden, emmer na emmer, in een zeer diepe bron. Een dorp dat niet alleen water nodig heeft, maar evenzeer de middelen om te ontkomen aan eeuwenoude armoede, ziekte, onwetendheid. De middelen voor een gezonder leven voor de dorpsbewoners en hun kinderen. De bezoekers zijn tegelijkertijd expert en student. Expert in het vervaardigen van visueel leermateriaal, student in het toepassen van aanschouwelijke methoden. De regering van India koos voor een UNESCO-opleidingscursus in Mysore personen die reeds de aanschouwelijke leermiddelen toepassen. De cursus stond onder leiding van Norman McLaren, de Canadese filmtekenaar, en van Edward Archison, de Britse boekverdrukker. Het meeste voorbereidende werk werd gedaan door groepen die eerst het dorp bezochten en de problemen als lezen en schrijven en hygiëne bespraken om te zien hoe die het best worden aangepakt. De opvoeders leren hoe een plooibaar stel kartonnen mallen te gebruiken, een vernuftig idee om in leermaterieel te voorzien tegen lage kostprijzen. Dergelijk plooibaar stel is gemakkelijk te gebruiken en eens vervaardigd kan het gemakkelijk aangewend worden in andere dorpen. Opvoedend is alleen datgene wat iets betekent in het dagelijkse leven van de bevolking. Uitsluitend in dit geval zullen de mensen erop ingaan en het belangrijk genoeg vinden voor hun eigen leven, belangrijk genoeg om er iets van over te houden en de naar voren gebrachte ideeën te bespreken. Alvorens de mensen tot lezen en schrijven te brengen, moet het onderricht met tekeningen gebeuren. Van allergrootst belang is hierbij dat de methodes eenvoudig zijn, goedkoop en gemakkelijk te vervaardigen. Hier zien we het gebruik van de mallen. Gewone verf wordt met een eenvoudige vliegendoder gepompt over de kartonnen uitknipsels op een muur in het dorp. De dorpsbewoners houden van decoratieve muurschilderingen. En deze zijn tegelijkertijd opvoedend, een soort bestendige lessen die op zichzelf de betekenis illustreren van een rein en gezond dorp of de voordelen geboden door het kunnen lezen en schrijven. Of, zoals hier het geval is, de wijze van goede bemesting om de grond vruchtbaar te houden. De landbouwer op weg naar de velden houdt deze stil, besteedt aandacht aan de tekeningen die hem in het oog lopen en die een onderwerp behandelen dat voor hem van levensbelang is. Hij weet sinds lang wat een teelt is en dikwijls heeft hij goede ogen gezien of concrete resultaten hem kunnen overtuigen. Dit tenslotte is juist de bedoeling van de opleidingsgroep. Andere visuele methoden zijn even efficiënt als getekende affiches. Bijvoorbeeld ook de zeefdruk voor aanplakbiljetten. Een betrekkelijk goedkope manier om een klein aantal aanplakbiljetten in vele kleuren te maken.
De ene kleur na de andere zal worden aangebracht. De affiches moeten de muurschilderingen en tekeningen vervangen en het belangrijkste daarbij is de kosten te beperken. Essentieel blijft dat het visuele materieel vragen moeten oprijzen en besprekingen uitlokken die de beste manier zijn om over elk onderwerp kennis op te doen en te verstrekken. Dit is de rol die de affiches op de wanden van de hutten in de dorpen te vervullen hebben. Een van de groepen van het Missouri Seminari werd schrijversgroep geheten. Hij legde zich toe op het vervaardigen van eenvoudige boeken om ongeletterden te leren lezen en schrijven. Iemand die nauwelijks heeft leren lezen, moet boeken hebben over onderwerpen waar hij interesse voor heeft en die eenvoudig gesteld zijn. In heel India en in vele andere landen is er een tekort aan boeken en visuele hulpmiddelen. Eens die er zijn, bereikt men vlug resultaten. De schrijversgroep vindt een beloning in de vlijt en de inspanning. Als donkere handen het ongewone krijt grijpen om ongewone lettertekens te krabbelen. Praktijk blijft de beste leermeester. De taal die wordt aangeleerd heet Kannada en wordt door 11 miljoen mensen in Zuid-India gesproken. Er zijn 11 verschillende talen en een ontelbare reeks gewestspraken. Veel van die talen hebben eigen lettertekens. Er bestaan geen boeken in al die talen en andere leermethodes zijn nodig, methodes die tot de verbeelding spreken en de weergave zijn van bestaande problemen. Een bewegende tekening is een belangrijk opvoedend hulpmiddel. In Mysore leren de studenten de verschillende werkwijzen om bewegende prenten te maken. Een andere manier om met geringe uitgaven prenten te maken zijn vlakke silhouetten uit papier geknipt. Deze papieren figuurtjes worden opname na opname in beweging gebracht. Een andere goedkope werkwijze is de filmstrip. De studenten leren eenvoudige schetstekeningen maken op de belichte negatieven. Bemoedigende resultaten werden bereikt. Voor de eerste maal wordt in het dorp een filmstrip getoond. Het psychologische effect is hetzelfde als voor een filmvertoning. Heel wat mensen komen opdagen, aangetrokken door het licht op het scherm. Zo het onderwerp de mensen treft, de commentator goed is en weet hoe plaatselijke toestanden en spreuken in zijn betoog te verwerken, dan heeft men alle kans met de filmstrip een goed resultaat te bekomen. In vele landen ter wereld, dankzij de UNESCO-bijdragebom, kunnen dorps- en stadsbewoners uit minder begunstigde landen
van het nodige onderwijsmateriaal voorzien worden. Filmstrips worden gemaakt, maar al te dikwijls zijn er geen beschikbaar voor de groepen die ze echt nodig hebben. Het Missouri Seminarie vervaardigt filmstrips over vele onderwerpen, bijvoorbeeld omtrent slechte gewoonten. Of over de malaria en zijn oorzaak, de vlieg. Het analfabetisme wordt niet vergeten. Dankzij de UNESCO-bijdragebom kunnen projectoren en schermen, filmstrips en films, een nieuwe kans bieden aan dorpsbewoners. De bonds zijn terzelfde tijd wereldvriendschapsbonden. Mag ook op u gerekend worden.